Ravelino Junte, je denkt, ja, wat we vorig seizoen deden, kunnen we gewoon nog een keer doorzetten. In de beker bedoel je? Ja, ik denk dat het een aardige avond was, toch? Ik denk dat het een mooie avond was. Ja, je speelt wel tegen een Eredivisie club. Ik denk dat alles moet kloppen op zo'n avond en ik denk dat dat gebeurde vanavond. Neem ons even mee naar jouw goal. Binnen 10 minuten al komt Quick Boys op een 1-0 voorsprong en dat jij bent de doelpunt te maken. Ja, neem ons even mee. Ja, ik kreeg de bal volgens mij als het goed is van Nick. Ik draaide open en ik schrok een beetje van de ruimte die ik kreeg. En ik dribbelde door tot de 16 en ik werd gek genoeg niet aangevallen. Ik dacht, ja, ik schiet gewoon. Ja, verrassen dat je inderdaad. Ja, ik moet wel zeggen dat het me verraste dat ik zoveel ruimte kreeg. Ja, ik schoot en zat er aardig in. Vervolgens ook de 2-0 nog, vlak voor rust. Hoe zaten jullie bij elkaar in de kleedkamer? Het is 2-0. Ze hebben een rode kaart, maar je moet wel gewoon scherp blijven als ploeg. Als zij een goal maken uit het niets, krijgen hun ook gewoon vertrouwen. Dus ik denk dat je ook gewoon scherp moet beginnen. En ik denk dat we dat ook deden. Dat we snel de 3-0 maakten. En ik denk dat dat de genadeklap was. Scherp blijven is natuurlijk ook geen rode kaart pakken. Ja, de trainer had het er nog op gehamerd in de rust. Alleen voor mijn gevoel, je maakt zo'n beslissing in 1 seconde, misschien wel sneller, dat ik die bal zou halen. En het is ook niet slim van mij om op die positie een slijding te maken. Alleen je bent zo in je enthousiasme, je zit de hele wedstrijd erbovenop. Ik raakte nog wel de bal, maar je moet de scheids geen aanleiding geven om daar... vooral op die plek moet je daar geen slijding maken om een gele kaart te pakken, terwijl je die er al hebt. Laatste half uur staat er dus buiten. Hoe heb je die wedstrijd beleefd vanaf de kant? Ja, ik voelde wel dat wij gewoon de controle hadden. En ik denk dat het ook zo was, dat wij de controle hadden en dat geen moment in gevaar is gekomen. Ik denk dat Lars... een paar keer moest handelen, misschien de laatste 10 minuten, maar voor de rest zijn er niet echt gevaarlijke momenten voor de goal geweest. En ook wel enige opluchting denk ik dat jouw kaart uiteindelijk geen invloed meer had op de wedstrijd. Ja, zo zat ik wel eerst in de 60ste minuut, dacht ik wel van het zal toch niet. Maar toen de 80ste minuut aanbrak, had ik geen gevoel meer dat we het weg zouden geven. Was de wedstrijd voor jou nog extra bijzonder, want je hebt jarenlang in de jeugd bij Almere ook gespeeld? Nee, eigenlijk niet. Ik ken Damiel Dankerlui, die inviel, die ken ik nog persoonlijk. Maar voor de rest ken ik niet heel veel mensen daar. Dus het is ook al 10 jaar geleden. Dus ja, speciale gevoelens, nee, dat is er niet meer. Het is wel altijd leuk om tegen je oude club te scoren, maar voor de rest... En wat hoop je nu voor de volgende ronde? Voor mij persoonlijk een amateurploeg, want die mis ik natuurlijk. Dan mis ik geen mooi affiche. Nee, gekkigheid... Ja, we gaan het wel zien. We hebben laten zien dat we tegen iedereen weerstand kunnen bieden. Dus we gaan het zien.